श्रीमद् भगवद गीता 15e अध्याय, hoofdstuk 15, zullen wij behandelen. Vorige week heb ik een korte inleiding gegeven over de Srimad Bhagavad Gita. Sri Krishnam Vande Jagat Gurum. Vorige week hebben wij behandeld dat de Srimad Bhagavad Gita, die bestaat uit hoeveel hoofdstukken? 18 hoofdstukken, heel goed. En hoeveel versen in totaal? 700 versen. Ja, mag je een aantekening maken. Bhagavad Gita bestaat uit 700 versen, 18 hoofdstukken. En de Bhagavad Gita, elke hoofdstuk is een yog. Elke hoofdstuk heeft de naam yog. Yog betekent... आपका नाम क्या था? अश्विन. योग betekent? Nee, yoga heeft oefeningen, maar yoga betekent geen oefening. Yoga betekent yujir yoge yuj samadho. Yujir yoge betekent to join. Pavan? Yoga betekent to join. Connecteren. En yuj samadho betekent bewust worden, bewustwording. Met andere woorden, elke hoofdstuk van de Bhagavad Gita creëert een bepaalde mate van bewustwording. Wij gaan niet zeggen, wij gaan ons connecteren met God. Nee, je bent al geconnecteerd. Je connecteert je niet meer met God. Je bent altijd en eeuwig geconnecteerd. Het moment dat de zonnestraal zich disconnecteert van de zon, zal hij niet meer bestaan. Op dezelfde manier als de atma, als de individu zich disconnecteert van zijn bron, dan zal hij er ook niet bestaan. Maar dan komt de vraag, Swamiji, er zijn mensen die niet geloven in een God. Er zijn mensen die niet geloven in de Atma, in Paramatma. What about hen? Je hoeft niet te geloven. Maar en zo'n iemand die niet gelooft of die niet accepteert de existentie van de allerhoogste entiteit God. Zo'n persoon noemen we een nastik. Ja? Nastik betekent iemand die geen astikta in zich heeft. Iemand die niet gelooft in God. Iemand die niet accepteert de aanwezigheid van de God. In Nederlands noem je zo'n persoon heidene. Ja? Een heidene die gelooft niet in de Gita. Die gelooft niet in de geschriften. Die gelooft niet in God. En u zegt, Swamiji, dat een ieder geconnecteerd is met God. Is die persoon ook geconnecteerd? Is hij ook op zoek naar God? Ja. Bij het vat in Torarika, in discotheek, in casino, in Atlantis. Overal waar de mensen gaan, wat zoeken zij daar? Als je ze eerlijk vraagt, wat was je daar gaan doen? तो क्या कहता? बहुत मजा आया. मजा माने आनंद आया. En wat is आनंद? आनंद is God. God is overal, God is in alles. Dus degenen die daar ook gaan, die zoeken ook aanand. En wij hadden ook vorige keer in de les gedaan, wat zijn de 3 kwaliteiten van God, Ashwin? Sat, Chit en Anand. Ja? De Vedische citaat zegt, Satyam Jnanam Anantam Brahma. Er zijn 3 kwaliteiten van Bhagwan. Bhagwan is Satyam. Tweede, Paramatma is Jnanam. En derde, hij is Anandam. Satyam, Jnanam en Anantam, sorry. Ja? Satyam betekent waarheid, volmaaktheid. Zo vertalen we dat. Jnanam betekent wijsheid. En Anantam betekent oneindigheid. Ja? Oneindigheid. Net als Pavan, iemand jou zou vragen, Pavan, weet je wat, vertel me, wat is vuur? Wat zou je dan zeggen? Oh, vuur is een element dat overal aanwezig is. Ja, maar dan heb je me niet veel verteld. Vertel me meer over vuur. Wat zijn de kwaliteiten van vuur? Wat zullen we dan zeggen? Oh, de kwaliteiten van vuur zijn satyam, licht, warmte en voortbeweging. Ja? Wat zie je in vuur als eerst? Licht. Vuur is geen vuur als hij geen licht heeft. Prakash. Tweede, wat zie je in vuur? Warmte, hij voelt warm aan.
Warmte, dat is de tweede kwaliteit. En de derde kwaliteit, dat is voortbeweging. Dit zijn 3 kwaliteiten van het element vuur. Onder andere de 3 kwaliteiten, de hoofd 3 kwaliteiten. En deze 3 kwaliteiten zijn gerelateerd met de 3 lichamen van een mens. Ja? Hoeveel lichamen hebben wij? Het eerste is het causale lichaam. Causal body. Oorzakelijke lichaam, dat wordt ook wel intellect genoemd. Buddhi. ठीक है? Buddhi. Tweede is astrale lichaam. Goed zo. Dat wordt ook wel in dikke termen man genoemd. Man. Buddhi or man. Acha. 4, derde lichaam is het stoffelijke lichaam die jij van boven ziet. Bestaande uit de 5 oerelementen. Chiti, Jal, Pavak, Gagan, Samira. Chiti betekent aarde, Jal betekent water, Pavak betekent vuur, Gagan betekent ruimte, Samir betekent lucht. Ja? Synoniem voor pawan is Samir. Oké? Zou we hier ko pawan bhi bolte hain. To 5 oerelementen. We gaan beginnen met de sequence. Ruimte, daarna lucht, uit lucht ontstond vuur, uit vuur ontstond water, water werd vaststoffelijk, ontstond er aarde. Kijk na? Heel wetenschappelijk, heel logisch. In ruimte ontstond er beweging, toen ontstond er lucht. Lucht is geen lucht als hij niet beweegt. Ja? Daarom heet hij Vayu. Wat betekent het woord Vayu? In Sanskriet heeft ieder woord een betekenis. Vayu betekent Vati iti Vayu. Vati mane behna. Iets dat blijft vloeien, blijft bewegen. Dat heet Vayu. Vati iti Vayu. Ja. En hij heet Pavan. Waarom heet hij Pavan? Pui Pavane. Pui is het werkwoord. Ja? In Suriname noemen we Pui als iemand een windje laat. Lekin Pui heeft te maken met wind. Pui Pavane. Pui werkwoord betekent reinigen. Shuddha karna. Het reinigen. Wat doet lucht? Hij reinigt. Hij neemt het onzuivere lucht weg. Hij waait het weg. Dat heet pavan. En zo heeft hij verschillende namen. Dus de 5 oerelementen waaruit het stoffelijk lichaam bestaat, dat is de stoel sharir. Ja? Dus fijnstoffelijke lichaam, dat is de man. Ja? De zinnen der zintuigen. Het zien, het horen, het voelen. Dit allemaal daarmee gerelateerd. Dat is de astrale lichaam. En het causale lichaam, dat is het intellect waarin alles wordt opgeslagen. Wat je allemaal al hebt gedaan in je leven. Dat wordt allemaal daar opgeslagen. Oké? Dit zijn de 3 lichamen. En de 3 kwaliteiten van het vuur, dat zijn gerelateerd met die 3 lichamen. Ja? Onze 3 lichamen. De 3 kwaliteiten van vuur. Eerste heb je licht van kennis. Dat heeft te maken met mijn intellect. Ja? Het intellect van een mens. Hoe denkt een mens? Wat is jouw denkwijze? Dat is het licht. Het eerste kwaliteit van die vlam, van die vuur. Tweede kwaliteit van vuur is warmte. Dat heeft te maken met jouw hart, met jouw gevoelens. De warmte van liefde. Het is geen hitte van liefde, het is warmte van liefde. Ja? If you want to be hot, you will get in trouble. So keep yourself warm, not hot. Oké? So, warmte van liefde. Dat is die tweede kwaliteit van vuur. En derde kwaliteit van vuur is, dat heeft te maken met onze hart, met de man, met het astrale lichaam. En het stoffelijke lichaam, wat heeft daarmee te maken? De derde kwaliteit van vuur, dat is voortbeweging. Het voortbewegen. Je mag een vlammetje 360 graden draaien, maar die gaat altijd naar boven. En dat geeft ons ook de kwaliteit, de boodschap. Wij mediteren op het licht om altijd naar boven te gaan. Altijd vooruitstrevend te zijn. Altijd te ontwikkelen in leven. Daarom heb je 3 kwaliteiten. Licht, warmte en voortbeweging. Licht voor het intellect, warmte voor mijn hart, voor mijn man, voor mijn gevoelens. En voortbeweging voor mijn vooruitstrevend handelen. Dat is mijn lichaam, daarmee handel ik. Kijk. Dus waarom is het licht zo belangrijk in het hindoeïsme? En als je nu gaat zien, dan is het niet alleen voor hindoeïsme. Abhya ke बैठो ना.
Dat was het. Waarom is het licht zo belangrijk? Het licht is zo belangrijk binnen het Hindoeïsme, omdat het direct te maken heeft met mijn algehele ontwikkeling. Wat is mijn algehele ontwikkeling? Jij hoeft jouw ware zelf niet te ontwikkelen. De atma hoef je niet te ontwikkelen. Die is al het vonkje van God. Die is al het vonkje van het grote vuur. Welke grote vuur? Satyam, Jnanam, Anantam. Volmaaktheid, wijsheid en gelukzaligheid. Dat zijn de 3 kwaliteiten van God in de Veda's. God is volmaakt. God is wijs. Hij weet alles. Daarom zeggen wij hij is alwetend. Ja? En hij heeft niks tekort. God heeft niks tekort. Daarom heet hij Aniha. Ja? Aniha. Aniha betekent, hij heeft geen iha. Hij heeft geen wensen. Wanneer zou jij iets wensen, Remy? Wanneer zou je iets wensen? Je wenst een Mercedes te hebben. Met andere woorden, je hebt geen Mercedes, daarom wens je toch? Swami, ik wens president van het land te worden. Ik wens Ashwin Nadine te worden. PP. Je mag wensen, dat is een mooie wens. Waarom wens je dat? Omdat je dat niet bent. Waarom zou God geen wens in zich hebben? Omdat hij alles heeft. Ja? Alles is van hem, dus hij wenst niks. Iemand die iets niet heeft, die gaat daar wensen. Ik wil dat hebben. Maar als alles van jou is, dan heb je geen wens. Zo ook een hoge verlichte yogi. Een yogi die heel hoog verlicht is. Hoe herken je aan hem dat hij verlicht is? Hij wenst niks. Ja? Als iemand hem wat geeft, oké, thank you very much. Als hij het ook niet krijgt, dan is hij ook tevreden daarmee. Ja? Waarom? Hij weet dat deze hele creatie, wat is dat? Dat is van mij, I am the master of nature. I am not nature, I am not energy, I am a spirit. Ik ben een bewustzijn, ik ben geen energie. En energie, wat is deze wereld om ons heen? Wat zeggen we? Een materiële wereld. En deze materiële wereld die om ons heen is, die bestaat uit materie. Wat zijn materie? Ruimte, lucht, vuur, water, aarde. Ja? Matter. In Engels zeggen we matter. En wat is matter? Matter is the most gross form of energy. Ja? Materie is het meest vaststoffelijke vorm van energie. Dit is papier, dit is materie. Als ik dit nu in brand zou steken, wat heb ik gedaan? Ik heb materie omgezet in warmte, in energie, natuurkunde. Ja? Dus alles wat je om je heen ziet, is materie, een materiële wereld, bestaande uit verscheidenheid in kleur, vorm en naam. Maar die verscheidenheid in kleur, vorm en naam, dat is een resultaat van energie. Matter is the result of energy. En this energy, very energy, deze energie heet in Hindi Prakriti. Dat zullen we zo in de 15e hoofdstuk behandelen. Prakriti. En Prakriti hebben 3 lettergrepen. Ja, natuur heet Prakriti. En Prakriti heeft 3 lettergrepen. Wat zijn de 3 lettergrepen? Pra staat voor Prakash. Prakash, licht. Kri staat voor Kriya, beweging. En T staat voor Sthiti, stabiliteit. Mooie analyse in onze Hindoe-filosofie. Prakriti. Prakash, Kriya, Sthiti, Shilam. Prakash betekent licht. Licht heeft te maken met mijn intellect. Daar komen we weer op die 3 lichamen die wij hebben. Prakash, Prakash. Prakash creëert mijn intellect. Kriya. Wat is Kriya? Mijn man. Deze mind, die stopt niet. Hij blijft bewegen en bewegen, net een stromende rivier. Je kan hem kanaliseren, maar je kan hem niet stoppen. Het moment dat je deze mind gaat stoppen, ja, dan heb je samadhi bereikt. Alleen daar kun je hem stoppen. Dus die man gaat bewegen. Hij wil dit, hij wil dat, hij wil dansen. Vroeger wilde hij dansen, danste hij op Devinder Shivnath zijn liedjes. Maar nu heeft hij een guru gevonden, maar die man wil toch blijven dansen. Nu danst hij op Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna. Nu danst hij in ISKCON. Hij blijft dansen. Dansen is niet slecht. Maar toen heb je hem gedanst op Tamogun, nu dans je op Satogun. Ja? Nu heb je dansen gejoined of geconnecteerd met Bhakti. En dan wordt dan een dans voor Bhakti, voor Paramatma. Met andere woorden, Prakash betekent licht, Kriya betekent beweging. Die beweging
heeft te maken met mijn mind die continu aan het bewegen is. Ja? Die olie, ik had een dagje verteld toch? Het ware zelf, dat is dat kleipotje, een dia, als je naar een dia kijkt. Die kleipotje, ja, die dia zelf van klei gebakken, dat is jouw stoffelijk lichaam. Het bestaat uit stof. Ja? En wat is dat olie erin? Die olie erin, dat is die ghee. Die ghee erin. Hij blijft bewegen, continu bewegen. De mind, ja, die blijft bewegen. En de derde is het mooie, reine, witte katoen batti in het midden. Hij is in het midden. En het vuur brandt niet op die olie, het vuur brandt niet op die dia, het vuur brandt op die batti. Net als die atma, waar ligt onze atma? Hier, straks gaan we in de 15e hoofdstuk eerst al doen. Urdhvamulam, adhashakam. Ja? Onze wortel is boven, we zijn een omgekeerde boom. Ja? En die wortel is daar. Dus het levensenergie, de atma, die woont, alhoewel de atma zijn effect over mijn gehele lichaam heeft. Maar als ik mijn benen amputeer en armen amputeer, dan ga ik niet dood, ik blijf leven. Zelfs als ik mijn hart transplanteer, blijf ik leven. Met andere woorden, die atma woont niet hier, anders was hij met die hart meegegaan naar die andere hart. Waar woont die atma? Hij woont in de Brahma chakra, dat is de hoogste toppunt bij je fontanel. Ja, de Brahma chakra. En dat is die batti waarop het levenslicht brandt. Dia, olie en batti. Ja? Dia is jouw stoffelijk lichaam. Die olie is jouw man. Met zoveel sankalp, vikalp, zoveel wensen erin. En batti is die intellect van jou. En hij is altijd wit. Ja? Die batti is niet paars, oranje, geel, groen. Hij is altijd wit. Ja? Wat is die batti? Hij is wit. En wit betekent rein intellect. God stuurt jou op aarde met een rein intellect. Jij hebt hem hier zitten vervuilen met een heleboel rammel. Ja? Ieder kind wordt geboren met een rein intellect. Het ligt aan je opvoeding. Wat voor voeding geef je hem om hem te verontreinigen? Ja? En daarom dienen ouders hun kinderen sanskars te geven. Goede sanskars. Goede reine voedsel, goede reine opvoeding, reine omgeving. Ja? En deze drie heeft te maken met prakriti. Pra betekent prakash, kri betekent kriya, beweging, ti betekent sthiti, stabiliteit. Light, movement and stability. These are the three actions which we see in the complete nature outside. Ja? Licht, beweging en stabiliteit, dat zie je continu in de buitenwereld gebeuren. En deze drie hebben te maken met mijn drie lichamen. Ja? Licht in mijn intellect, beweging in mijn hart en stabiliteit in mijn lichaam. Ja? Sorry, मुझे में 8 दुकान गया ना आलू मिला ना ब्रेड मिला ना फर्नांडिस मिला. अच्छा. तो Prakriti is natuur. Natuur bestaat uit materie. En deze materie is niets anders dan energie. Met andere woorden, natuur is energie. En de master van natuur, de meester van natuur, ja, de malik van deze natuur, de eigenaar van deze natuur, dat is Paramatma, dat is Bhagwan, dat is Satchidanand. Ja? Satchidanand. God is de man van natuur. Daarom zeggen we moeder natuur en vader God. Niemand zegt moeder God. Ja? Ja, Baban. Hebben we het gewoon moeder God? Ja, we hebben moeder God Durga. Maar zij heeft ook een man. Dat is Satchidananda Brahma. En wat is mooi in Hindoe filosofie? Die moeder en die vader, ze zijn beide gelijk. Die moeder is niet meer en die vader is niet minder. Wat zie je daar? Moeder is prakriti. 3 lettergrepen toch? Pra betekent licht. Satogun. Ja, de 3 gunas. Deze prakriti ontstaat uit 3 gunas. De 14e hoofdstuk van de Bhagavad Gita, dat heet Gunatraya Vibhaga Yoga Naam Chaturdashodhyay. Gunatraya Vibhag. Gunatraya Vibhag betekent, guna betekent kwaliteiten, traya betekent 3, vibhag betekent indeling. Ja? De hele natuur is ingedeeld in 3 kwaliteiten, geaardheden. Welke zijn de 3 geaardheden, 3 kwaliteiten? Satogun, Rajogun en Tamogun. Ja? De gunas. Satoguna, dit creëert mijn intellect. Satoguna creëert licht. Ja? Rajoguna creëert mijn mind.
Mijn astrale lichaam wordt gecreëerd door rajoguna. En tamoguna, die creëert mijn stoffelijk lichaam. Vandaar dat je ziet, al ben je in je dromen ergens anders, maar je lichaam blijft op bed. Teken het? Het zou wat mooi zijn als we met die lichaam ook in die dromenwereld aankwamen. Zo, s'avonds iedereen traffic jam hebben op straat. Slapen zou je elkaar boksen. Overal bewegen. Maar het lichaam is vaststoffelijk, die blijft vaststoffelijk op mijn bed. Ja? Er zijn 3 avasthas. Jagrit, swapna en sushupti. Jagrit heeft te maken met waaktoestand, mijn lichaam. Ik ben wakker, als ik wil kan ik lopen, kan ik bewegen. Daarna heb je swapna. Swapna, wie laat jou dromen? Jouw mind, jouw astrale lichaam. Stoffelijk lichaam ben je wakker. Waaktoestand heeft daarmee te maken. Jouw droomtoestand heet swapnavastha. Dat heeft te maken met jouw astrale lichaam, jouw man. Jij bepaalt niet wat je gaat dromen, toch? Het zou zo mooi zijn als ze bepalen wat we gaan dromen. Ja? Die man bepaalt wat voor film hij voor jou gaat draaien. Dus elke dag een verrassing. Die TBL heeft een verrassing voor jou in je lichaam. Elke dag krijg je een andere film te kijken. Soms een mooie film die heel leuk is. Je ziet dat je heel veel goud hebt in je schoot. Je hebt een hele brandkas. En je hebt hem helemaal vastgehouden. En iemand trekt hem weg van je. Als je wakker wordt, heb je heel kussen heel strak vastgehouden. Ja? Het was geen brandkas, het was een kussen. Dan zeg je, oh, oh. Ja, was het maar waar. En soms zie je een dief achter je aan, dat een juka. En hij rent met een dolkmes achter je aan. Je hebt goud aan, hij wil je beroven. En utne met tumhare maa ne jaga diya, beta, word wakker, het is school. Je bent nog aan het slapen in mijn school. Zeg je, mama, thank you very much, bijna was ik vermoord. En die droom. Ja? Dus droom is subconscious. Dat noemen we subconscious, halfbewust. Een droom is nooit helemaal niet waar. Want hij neemt informatie van jouw intellect en laat jou een film wijzen. Dus die droomtoestand heeft te maken met mijn astrale lichaam. En als laatste heb je die diepe slaaptoestand. Ja? Diepe slaaptoestand, dat heeft te maken met jouw intellect. Wanneer jouw mind ook moe is van die droom en van die film, die mind wil ook gaan rusten. Waar gaat hij rusten? In het schoot van zijn moeder intellect. En als de mind daar gaat rusten, dan is de tv uitgeschakeld, helemaal blakka blakka. Ja? Zwart helemaal. En als je wakker wordt, zeg je, ik heb lekker geslapen. Als je continu zou dromen hele avond, een hele week zou je continu hele avond dromen, zou je rust voelen van binnen? Nee toch? Je zou geen rust van binnen voelen. En wat zou je dan voelen? Heel onrustig. Dat is jouw droomtoestand. En wanneer kreeg je pas de rust? Wanneer je in diepe slaap was. En wat is deze diepe slaap? Sushupti heet het in Sanskriet. Dat was het eindigen van jouw wereld. Jouw wereld bestond er niet meer. Toen kreeg je rust. In die droom kreeg je geen rust. Wanneer kreeg je rust? Toen jij helemaal in de diepe slaap bent beland. Met andere woorden, toen jouw wereld was uitgeschakeld. Toen het wereld was geëindigd. Met andere woorden, Mahapralay. En wie doet pralay? Wie eindigt de wereld? Shiva en Shakti. Mahakala en Mahakali. Dit zijn de 2 devatas die de wereld eindigen. Mahakala en Mahakali. Berzo. Mahakal betekent? Mahakal betekent? Kaal betekent de tijd. Ja? Mahakal betekent Shiva. En Mahakali betekent Shakti. Mahakal en Mahakali zijn de goden van Tamoguna. Ja? Daarom, zij eindigen de wereld. Als wij ook in diepe slaap gaan, dan hoe gaan wij door de kripa van Shiva en Shakti? Ja? Daarom, als iemand niet kan slapen, wat zeggen we? We zeggen mediteer op Om Namah Shivaya. Ayyeji. Om Namah, iedereen zo. Om Namah Shivaya. Waarom zeg je Om Namah Shivaya? Omdat Shiva de God is van diepe slaap. Hij eindigt jouw wereld. Hij maakt die tv uit. Iedereen. Hij maakt die wereld, hij maakt die tv voor jou uit en dan zie jij niks meer. Ja? Met andere woorden, Satogun, Rajogun en Tamogun. Satogun creëert mijn causale lichaam, mijn intellect. Rajogun creëert mijn astrale lichaam, mijn mind. En Tamogun creëert mijn stoffelijk lichaam,
bestaande uit 5 oerelementen. Sat, Raj, Tam. Deze 3 gunas, dit heette met andere termen Prakriti. Ja? Ik zal het je opsturen, dat mag je thuis rustig weer uitwerken. Ja? Want als ik nu slow motion ga, dan vergeet ik wat ik te vertellen. To, Prakriti. Die vrouw, de natuur, energie, ja, moeder natuur, zij heeft 3 hoofdkwaliteiten. Sat, Raj, Tam. Daarom heet ze in de Yoga Darshan Prakasha, Kriya, Sthiti, Shilam. Ja, deze uitleg heb ik niet uit mijzelf gecreëerd. Het komt in de sutra. Prakasha, Kriya, Sthiti, Shilam. Bhutendriyatmakam, Bhogapavargartham, Drishyam. Yoga Darshan, Maharishi Patanjali. Hij zegt in de yoga filosofie, Prakash, Kriya, Sthiti, Shilam. Deze natuur heeft maar 3 activiteiten. Satogun, Prakash. Ze verlicht jou met deze mooie wereld om zich heen. Tweede Kriya, er is continu beweging gaande in deze natuur. Het moment dat je in natuur bent, is er beweging gaande. Change is the nature of nature. You can't stop that. It will change. Het moment dat jij in een natuur bent, in een prakriti bent, dan zul je blijven veranderen. Vandaar dat je zegt, iemand die gisteren slecht was, kan morgen goed worden. Iemand die gisteren geweldig goed kan morgen slecht worden. Waarom? You can decide what you want to change. Whether you want to change or not. So change is the nature of nature. Vandaar dat je nooit iemand op zijn karakteristieken moet beoordelen. Waarom? Vandaag is hij Ram, morgen wordt hij Ravan. Vandaag was hij Ravan, morgen wordt hij Ram. Ja? Dat ligt helemaal aan change of the gunas. Prakriti. En die man van Prakriti, is hij meer dan die vrouw? No, Hindoeïsme zegt die man is niet meer dan die vrouw. Hij is even als die vrouw, ook met 3 kwaliteiten. Welke zijn de 3 kwaliteiten van die man van moeder natuur, vader bewustzijn, vader God? Wat voor 3 kwaliteiten heeft hij? Satyam, Jnanam, Anantam, Brahma. Brahma heeft ook 3 kwaliteiten. Satyam, Jnanam en Anantam. Satyam betekent waarheid, volmaaktheid. Jnanam betekent kennis of wijsheid. Anantam betekent oneindigheid of gelukzaligheid. En wat betekent oneindigheid? Oneindigheid betekent oneindigheid. Heeft geen einde. En iets dat geen einde heeft, heeft ook geen begin. Daarom noemen wij Paramatma ook wel Mahadev. Ja? Devadidev. Hij is Adidev. Toen, als we in de Ramayana lezen, dan lezen we Narad Muni komt met zijn Veena. Die creëert altijd wat. Hoe noem je dat? Drama. En hij komt met zijn Veena, Narayan, Narayan. Waar komt hij? Thuis bij Himachal Raj, bij Himalaya, op de Himalayas. Bij de koning van de Himalayas. Himwan, Raja Himachal. En hij zegt, oh, Munivar, wat blij dat u vandaag hier bent. En het is, de mensen hebben een neiging, als ze een guru of een swami zien, willen ze gelijk hun handen en voeten laten lezen. Kan je een beetje van me kijken, is er goed iets daarin? En Raja Himwan zegt, oh Munivar, u bent hier. Wil je even kijken of voor mijn dochter wat de lijnen in haar handen zijn? In de Ramayana lezen we dit. En Narad Muni zegt, oh wat geweldig, dit is geen normaal kindje, ze is een incarnatie van de allerhoogste natuur, Jagdamba. Zij gaat altijd firm zijn in haar beslissingen, daarom heet ze Parvati. Ze gaat net een parvat, net een berg niet beweegt, gaat ze ook onbeweeglijk en stabiel zijn in haar beslissingen, daarom heet ze Parvati. Maar, een dikke maar. Wat is dikke maar? Ik zie dat jouw dochter gaat trouwen. Met wie gaat hij trouwen? Met een man die geen huis heeft. Aniket. Hij heeft geen huis, gaat buiten zitten in sneeuw gewoon. Kailash Parvat. Die man heeft geen vader en moeder, hij gaat anaat zijn. Die man heeft geen vader en moeder. Hij gaat amangalwees hebben, crematie, asgestrooid. En Narad Muni zegt tegelijkertijd, want hij is God van telecommunicatie. Ja? Minister van telecommunicatie, WhatsApp. God van de WhatsApp en Facebook is Narad Muni. Hij heeft alle kennis van alle werelden. Hij houdt alles in contact daar, in zijn informatie. En Narad Muni zegt, weet je wat? In mijn algehele knowledge, als ik de handen van jouw dochtertje lees, en die man, die kwaliteiten van die man, dan is het niemand anders dan Shiva Bhagwan. Dus wees trots dat jouw damaat Shiva gaat zijn. Een devta die nooit geboren wordt en die nooit doodgaat. En dan dacht je vroeg Parvati Ma aan Mahadev,
O Prabhu, Akshamala, Vanamala, Mundamala, Dhari, u heeft zoveel doodskoppen aan. Van wie zijn deze koppen allemaal? En smiled Bhagwan Shankar, zegt Parvati, ik hou zielsveel van jou. En na jouw dood, iedere keer heb ik jouw schedel gewoon hier vastgehouden. Kijk hoeveel keer je al dood bent. En ik ben nooit dood, want ik word nooit geboren. Ik ben Adidev Mahadev. Ja, ik wil weer zeggen. Satyam Jnanam Anantam Brahma. Daarom, als wij de aarti zingen, Jai Shiva Omkara, ja, dan zingen we geen aarti van Shivji. Je hebt een Rudra, die wordt geboren en die gaat dood. Maar Adidev Mahadev, dat is die Shivling. Ja, de Shivling die wij aanbidden, die ovale Shivling, dat is Omkara. Omkara betekent Adi Brahma. Ja? En wat heb je in die Shivling? Brahma, Vishnu, Sadashiva, Ardhangi Dhara. Je hebt Brahma, Vishnu en Shiv. Creatieve kracht, instandhoudende kracht en de vernietigende kracht. Alle drie heb je in de Shivling, dat heet dan Omkar. Ja? Vandaar dat je ook ziet, Shwetambar. Shwetambar is witte kleding, Brahma. Pitambar, gele kleding, Vishnu. Baghambar, dat is Shiva. Shwetambar, Pitambar, Bagham, die heb je allemaal in die Shivling. Dus als je een Shivling aanbidt, dan bid je geen Shiva aan of Rudra aan. Je bidt eigenlijk Mahadev aan. De Adi Brahma. Allerhoogste bewustzijn. Ja? De Vedas, ja? In de Ved, je hebt 4 Vedas. Rigved, Yajurved, Samved, Atharvaved. En in de 4 Vedas is de eerste Ved, de Rigved. En de eerste hoofdstuk, eerste paragraaf, eerste soekte, eerste mantra zegt: Om Agnim Ire Purohitam Yagyasya Devam Ritwijam Hotaram Ratnadhatamam. Eerste is Agni. ठीक है ना? En het woord Agni, als je naar een vlam kijkt, hoe is een vlam? Is hij driehoekig? Is hij rechthoekig? Hij is rond of hij is ovaal of hij is soms heel lang. En je kan niet zeggen, weet je wat Swamiji, die vlam is ovaal. Nee, dat mag je ook niet zeggen. Hij is vormloos. Als je 1 minuut lang naar een vlam kijkt, dan is hij soms heel lang, dan wordt hij soms heel klein, dan is hij soms een beetje schuin, dan is hij soms naar voren. Hij beweegt in zoveel vormen. Met andere woorden, Shivling Upasana is Jyotirlinga Upasana. En die Jyoti heeft geen vorm, daarom heet hij Nirakara Brahma Upasana. Ja? Hij is Nirakara. Ik was je het vertellen. De Purush betekent vader bewustzijn, die heeft ook 3 kwaliteiten. Volmaaktheid, wijsheid en gelukzaligheid of onsterfelijkheid. Ja? Anandam betekent ook onsterfelijkheid. En aan de andere kant, die moeder natuur, zij heeft ook 3 kwaliteiten. Wat heeft zij? Satogun, Rajogun en Tamogun. Dit zijn de 3 kwaliteiten van moeder natuur. Nou, deze natuur en bewustzijn, ja, waarom heb ik jullie dit allemaal uitgelegd? Ik kom nu op mijn punt. Deze natuur en bewustzijn, daaromheen draait het hele Hindoe-filosofie. Kijk je nou? Of je het kosmisch wilt analyseren, of je dat in een individu wilt analyseren. Je gaat deze natuur en bewustzijn overal vinden. Nature en spirit. Ja? En als je hem in een wetenschappelijke taal wilt analyseren, wetenschap gaat niet over natuur en bewustzijn praten. Wat gaat hij zeggen? Energy and consciousness. Ja? Science gaat altijd de term gebruiken consciousness. There is a supreme consciousness. There is a individual consciousness. Jij in jouw lichaam hebt een individuele bewustzijn. En al deze individuen die hier zitten met hun individuele bewustzijn, zij hebben ergens een bron, dat is de kosmische bewustzijn. Ja? Die Vishwa Atma. En al die Vishwatma's en al die zonnestelsels hebben 1 bron, dat is die Param Atma. Ja? Dit is heel mooi geanalyseerd in ons dharma. En wij gaan daarom de 15e hoofdstuk doen. 15e hoofdstuk heet Purushottam Yogo Naam Panchadashodhyaya. Schrijf op. Purushottam Yoga. Purush Uttam. Ja. Purush betekent, eigenlijk betekent Purush, als ik iemand gewoon vraag, wat betekent Purush? Tabuluwe Ostri or Purush. Ja? Maar hier gaan we weer over die kroon en die cap praten. Als een tandarts zegt, je ligt daar verdoofd op zijn stoel, en die tandarts zegt aan die assistent, breng een kroon voor me.
dan moet je niet springen van blijdschap, ook krijg een kroon op mijn hoofd. Nee, die kroon komt niet op je hoofd, die kroon komt op je tanden of je kies. Dat is de technische benaming. Zo ook hebben we technische benamingen in de Bhagavad Gita, in de filosofie. En deze technische benaming, hier heet het Purush. Purush betekent Puri Shete iti Purushaha. Iemand die in een puri, in een dorp aan het uitrusten is, die heet Purush. Swamiji, wat vertelt u daar? Een dorp, waar komen we op een dorp plotseling? Ja? Purush betekent Puri Shete iti Purushaha. Degene die aan het rusten is in zijn dorp, een dorpshoofd. Hij is dorpshoofd. Ja? En wat is die dorp? Wat is die puri? Ashtachakra Navadvara Devanam Puri Ayodhya Tasya Hiranyamaye Koshe Swarga Jyotishavrita. Atharvaved. In de Atharvaved lezen wij dat het menselijk lichaam een mooie dorp is, een puri is. Wat voor puri is hij? Devanam Puri Ayodhya. Dit lichaam heet Ayodhya. Het menselijk lichaam. En in dit lichaam, oh Swamiji, heet dit Ayodhya. Ayodhya is een hele mooie rijke dorp. Een koninkrijk. En in deze Ayodhya, wat heb je in deze Ayodhya? In deze Ayodhya heb je ook een paleis. Waar is die paleis? Tasyam Hiranmaye Koshe Swarga Jyotishavrita. Die Hiranmaye Kosh. Je hebt een gouden paleis. En vandaag ook in Ayodhya, die hoofdtempel van Bhagwan Ram, waar Bhagwan Ram geboren was, dat heet Kanak Bhavan. Kanak betekent sona, goud. Gouden paleis. Ja? En Vedamantra zegt, er is een gouden paleis waar Ram woont. Oh, mijn lichaam is Dev Puri Ayodhya. En toen Bhagwan Ram geïncarneerd was in Ayodhya, lezen wij in de Ramayana, dat alle goden zijn geïncarneerd. Ja? De zon incarneerde in de vorm van zijn zoon Sugriv. Ja? De maan incarneerde. Noem maar op. Alle Devi Devata's zijn geïncarneerd om Ram een steentje bij te helpen in zijn missie op aarde. Met andere woorden, als mijn lichaam Ayodhya is, Deva Naam Puri Ayodhya, dan heb je in dit Ayodhya een Ram. Wat is die Ram? Atmaram. Heet Atmaram. Als er een Atmaram in deze Ayodhya is, Ayodhya had 9 centers, 9 rotondes. Toenmalige Ayodhya, in zijn tekening had hij 9 rotondes. 8 rotondes. En deze lichaam heeft ook 8 chakras, 8 rotondes, Ashtachakra Navadvara. 8 chakras. Wat zijn de 8 chakras? Pawan, begin maar. Waar is je eerste chakra? Chakra. In yoga, heb je over chakra gehoord? Energiecenters. Ja, er zijn 8 energiecenters. Eerste begint dicht bij jouw anus, waar jouw beenmerg begint. Ja, soms mag je thuis gaan voelen, niet hier. Ja? De badkamer, als je gaat baden, mag je een beetje voelen waar die been begint. Ja? Daar is de eerste chakra. Dik. Dat heet Muladhara. Tweede chakra heet Swadhisthana. Ja? Dat is dicht bij mijn voortplantingsorganen. Die produceert water. Daarom kunnen wij kinderen produceren. Ja, de tweede heeft element water. Eerste heeft element aarde. Eerste chakra dicht bij mijn anus. Ja, bij mijn schaambeen. Dat heet de Muladhara chakra. Element aarde. En aarde creëert honger in ons. Kijk, honger en dorst wordt daar gecreëerd. Als een yogi die chakra heeft kunnen controleren en mala jap doet en mantra doet en een beetje hoger in zijn chakra is, gaat hij nooit vechten voor eten en drinken. Ik moet dit hebben, weer bhaji, weer dal, weer krela. Nee, wat hij vindt is hij tevreden mee. En daarom moeten we sadhana doen, daarom moeten we mediteren. Om die chakras aan te wakkeren, steeds hoger te komen. En niet daar blijven te hangen bij yang en dringi. Ja, dat is het eerste chakra, yang, dringi. En D is daar. Ja? En P komt bij die tweede chakra. NDP toch? Niet politieke partij. Yang, dringi, prasiri, eat, drink and produce children. Ga kinderen verwekken. Dat gebeurt bij die tweede chakra. Mensen die last hebben van hun lust. Mensen die zijn zintuigen niet kunnen beheersen. Die moeten veel jaap gaan doen. Die moeten meer gaan jaap doen. Mensen die overromantisch zijn. Ja? Soms heb je mensen die met hun leeftijd, neem die romans in hun hoofd doen. Soms zie je. En dat is dan zielig, want dat mag niet gebeuren. Juist als je ouder wordt moet je meer in bhakti gaan en niet meer romantischer gaan worden.
Met andere woorden, de flow van jouw energie is niet goed. En daarvoor moet je dan mantra jaap gaan doen. Mantra jaap se kya hoga? Als je mantra gaat doen, dan gaan... Wat doet mantra? Het doet ultrasound. Mantra is ultrasound. Ultrasound betekent dat als iemand die heel ziek is, dan gaan de dokters ultrasound behandeling doen. Wat doe je met mantra? Om... In gedachten, dat is de ultrasound. Dan gaat hij binnen trillen. En als iets gaat trillen, dan brengt hij alles op zijn plek. Alles gaat op zijn plek zitten. Dus eerste chakra is Muladhara, dat is dicht bij jouw teelboon, ja, de anus. Tweede chakra is Swadhisthana, daar is het element water. Ja, bij je voortplantingsorgaan op die hoogte, op jouw rugmerg. Hoe noem je dat? Ruggengraat. En staartbeen. En ja, hoger daarvan heb je de derde chakra, dat is dicht bij de navel. Agni tattva, het element vuur is daar. Agni. Manipur chakram. Goed zo, Sharmila. Manipur. En vierde chakra is dicht bij het hart. Als je soms schreeuwt, dan voel je hier doek, doek, doek. Ja, iedereen ooit toch? Doek, doekie. Ja. Ooit is iedereen geschrokken, dan voel je hier doek, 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 doek. Ja? En daar waar doek, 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 dat is de juiste plek van jou. Anahat chakra. Kijk je? Vierde chakra, anahat. Element lucht. Oké? Dus element lucht is bij de vierde chakra. Vijfde chakra heb je hier bij je keel, bij je strottenhoofd, bij je thyroid gland. Ja? Schildklier. Dat is de vijfde chakra, element ruimte. Ja? Vandaar dat mensen die met problemen met schildklier hebben, met een stem hebben, met de stembanden hebben, wat wordt gedaan? Dat je mediteert op de klank van Om. Of je mag dit doen. Een beetje lager. Als je lager doet, dan gaat hier trillen. Ja? En als hier gaat trillen, dan gaat het allemaal dit, met die klank gaat hij helemaal genezen. Ja? Vijfde chakra. Nou, dit zijn de 5 oerelementen. Een yogi gaat van zijn chakra steeds omhoog. Eerste chakra is heel vaststoffelijk. Iemand is नीच. कहते बड़ा नीच आदमी है. ये नीच क्यों है? Hij is alleen in yang, dringi, prasiri. Ja? Yang, dringi en prasiri. Eet, drink en als hij kans vindt, dan loopt hij met iemand anders, vrouw of man, weg. Kan ook voor een vrouw gelden. आइए माता उसको जल्दी बता दो वो खाना में लग गया है. तो देखिए आ जाओ. तो iemand die niets is, wie noemen wij niets? Iemand die alleen loert op andermans eten, drinken en waar kan ik eten, drinken en luieren en kinderen verwekken. En verder heeft hij niks in zijn leven. Usko कहते हैं नीच आदमी. Ja, hij is gevallen. Hij is a very downfallen man. Maar iemand die hoger dan deze chakra klimt, die geen aandacht richt op het genot en op zijn eten, drinken en al. Waar komt hij? Hij komt in de derde chakra, dat is de Agni chakra. En wanneer word je Agni wakker? Als wij mantra gaan doen. Als je elke dag minimaal 1 mala van je mantra met lagan gaat doen, dan gaat die Agni automatisch activeren. Dat wil niet zeggen dat je niet meer gaat eten en drinken. Nee, je gaat nu hoger. En als je hoger gaat, voel je nog iets prettiger. Wat dat is, kan ik niet uitleggen. Dat je de stroom niet kan uitleggen aan iemand. Je moet het zelf gaan voelen in de stopcontact. Dan weet je wat stroom is. Ai. अच्छा तो आप जाओ तो मूलाधार स्वादिष्ठान Manipur is the derde chakra, Agni chakra. En als je mantra doet, dan activeert deze Agni chakra. En als we mantra doen, dan gaat dat helemaal, als je diep inademt en Om, dan kun jij die van hier voelen. Dat is de plek van Paravani. Ja? Daar begint de Om. Dus dat is de derde chakra. Vierde chakra is lucht. Fijner dan aarde is water. Fijner dan water is vuur. Fijner dan vuur is lucht. Fijnstoffelijker dan lucht is ruimte. Je wordt steeds fijner. Ja? Van stoffelijk word je steeds fijner. En dan ben je bij die vijfde. Nou, nu gaan we naar de zesde chakra. Als je mond open maakt, zie je een klein stukje vlees hangen achterop. Huig. De huig heet dat. Uspe Lalana chakra. Wat doen yogis? Ze snijden hun tong. Niet gewoon met een mes, maar met een bepaalde plant. En invetten dat.
En die tong wordt dan langer. En trekken het zo. जो आदमी दिन भर नाक की ऐसे से दबाता रहता है उसका नाक भी लंबा हो जाता है ना. कान भी दिन भर खींचते रहो ऐसे से कान लंबा हो जाएगा. तो ऐसे जीभ को लंबा करके wat doen ze? Ze draaien die tong om en plaatsen die tong op de punt van hun huig en daar aan. Ja? Als wij ook mediteren, als je een diepe meditatie, normaal meditatie zit je gewoon, maar als je echt onder de begeleiding van een guru gaat mediteren, dan dien jij ook zo. Huh? Des te meer je naar achter gaat, in het begin gaat het forcerend zijn. En dat zit je zo. En na 2 minuten gaan alle klieren hier, alle viezigheid eruit spuwen. Ja? Soms als je nadat je 's avonds hebt geslapen en spuw komt, is avond dat je op je takia gaan vlekken. Ja? Iedereen heeft dat ooit gehad als mens. En dan stinkt dat vreselijk. Dat zijn die klieren van je die gaan schoonmaken. En bij als je de hemel te druk met je tongpunt, dan gaan deze klieren snel alle viezigheid naar buiten wegwandelen. En daarom wat doen wij in yoga, als je echt sadhana gaat doen, ja, het is heel lastig. Als je nu hoort hoe mensen chakras hier aanwakkeren, je betaalt €3000, je betaalt 2000 SRD en je moet gaan in een cursus, of je nou van weet ik veel welke organisaties zijn, en we gaan je chakras helemaal aanwakkeren. En dan gaan ze 3 dagen camp daar doen, ze betalen geld, ze eten, drinken lekker, flink masala, roti, bara, palauri. En na 3 dagen is een chakra wakker. Ja? En dan vraag ik me af, was het diezelfde chakra van mijn guru ook zo aangewakkerd? Die op de Himalaya's eerst voedsel heeft gelaten. Daarna heeft hij paneer water gedronken om alles weer via de diarree naar buiten te krijgen, te reinigen. Daarna heeft hij al deze oefeningen gedaan om de klieren te reinigen. En daarna alleen Ganga gel en neemwater gegeten 40 dagen lang. En dan is hij in samadhi gaan zitten. Als hij met zoveel moeite zijn chakras heeft wakker gemaakt en mensen nu met lekker cola drinken in de pauze ook chakra wakkers maken, dan is het wel een groot vraagteken van wat is nou waar. ठीक है ना? तो आप देखिए, तो चक्र ऐसे जगाते हैं. तो 5e, dat is de huig, de lalana chakra, dat is de 6e chakra. Dat heet lalana chakra. 7e chakra, dat is niet de laatste, dat is tussen je wenkbrauwen, de agnya chakra, plek van de ego. Ja? En als de yogi zijn tong omkeert naar achter, dan controleert hij zijn mind, de man. Man wash me hota usse. En als hij hier tussen de wenkbrauwen heeft gemediteerd en die chakra aanwakkert, dan heeft hij zijn ego gereinigd. Dan heeft hij een ware ego. Ware ego, man, hè? Hij heeft een ik, hij gebruikt die ik, maar die ik is geen arrogantie. Hij heeft een hele lieve, zachte ik. En als laatst gaat hij boven die ik gaat hij samenstromen, samensmelten met die oneindige Brahma. Dat is die Brahma chakra, allerhoogste chakra, intellect. So intellect, ego, mind, ruimte, lucht, vuur, water, aarde, van boven naar beneden. Dat zijn die 8 chakras. Het lichaam heeft ook 8 chakras en Ayodhya had ook 8 rotondes. Ayodhya had 9 poorten om naar buiten te gaan. Dit lichaam heeft ook 9 poorten. Navadware pure dehi. Bhagwan zegt in de Gita. Navadware pure dehi. Hij zegt in de Gita, dit lichaam, dehi pure, dit lichaam is een poer. Het lichaam is een dorp. En in deze dorp heb je 9 gates. Welke zijn die 9 gates? Mond is je eerste gate. Naak je 2 gate. 2 gates van je ogen. Kitne ho gaye? 5. En 2 van jouw oren. Ho gaye 7. 8 van jouw voortplanting. 8 van jouw uitscheiding. Beneden 2. 7 en 2 is 9. Dit zijn de 9 gates van de atma om binnen te komen en naar buiten te gaan. Maar Kabir Das zegt, hij is een hoge yogi. Kabir Das zegt, er zijn geen 9 gates. Er is een 10e gate. Dasve dwari tari lagi. Hij zegt, dasve dware tari lagi. De 10e gate, de 10e hoofdpoort, dat is helemaal heel boven Brahma chakra. Ja. Hij zei, maar waarom is die gate zo belangrijk? Hij zei, daar is die gate waar die atma in het lichaam is binnengekomen. Ja? Die atma kwam niet uit die neus van die baby naar binnen. Niet in die mond, via die andere gates. Hij kwam gewoon via die fontanel. Daarom zie je bij een pasgeboren baby hier, tap, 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 tap. Iedereen die een baby heeft verwekt, die kan zien. Dat is fontanel.
Hier komt die Atma naar binnen. En daar, nadat die Atma is binnengetreden, wat was die weg? Het was een tunnel. En die tunnel heet in de Veda's Ritam pibanto sukritasya loke guha pravishto parame parardhe chaya tapo brahma vido vadanti panchagnayo echa trinachiketa. Dat zijn de panchagnayo trinachiketa. Sukritasya loke guha pravishto parame parardhe. Paramparaard, allerhoogste top van jouw lichaam. Daar kwam die Atma naar binnen. En net die Atma naar binnen was, heeft Bhagwan snel een lok geplaatst. Kan je niet भाग na जावे. Ja. Hij mag niet meer, hij kan alleen naar binnen uit de gate. Intreden. En Bhagwan heeft een lok geplaatst. En nadat hij die gate heeft gelokt, wat heeft hij met die sleutel gedaan? Hij heeft die sleutel aan Guru gegeven, pak hier. Ja. En als wij bij de Guru gaan om een mantra te nemen, dan pas krijg je die sleutel, dat heet Kilakam. Ja? Hoor je toch een mantra? Kilakam. Er is een tala geplaatst. Je hoort in Devi Bhagavad dat je bepaalde mantra moet uitkielen. Uitkielen betekent je moet ze lok gooien. Ja? Nu gaan mensen vaak op internet en ze vinden een hele mooie mantra. Braam, breem, broem, kraam, kreem, kroem. Soms ik heb een geweldige mantra gevonden. Dat klinkt zo mooi. तो करो फिर जिस दिन चक्र उल्टा जागृत होगा एनर्जी बहुत होगा फिर तो उसको कोई रोक नहीं पाएगा. Een mantra mag je nooit googlen. Nee, je mag lezen, je mag daarover gaan informeren. Maar een mantra krijg je pas van de guru. Dan is het een diksha. Een diksha pas is een mantra die gaat werken. Want de guru heeft hem al geopend. Hij geeft jou de sleutel mee. De bij, de lok, sleutel van de lok. En met die sleutel ga je langzaam deze, ieder mantra, iedere mala is, draaien. Ja, onze sleutel draai je 2 keer en die lok is al geopend. Maar die sleutel van die guru is een hele bijzondere lok. Die blijf je maar draaien, blijf je maar draaien. Aneka janma sansiddha tato yati paramgati. Nadat je aantal levens jaap hebt gedaan, met heel veel moeite, moet je geduld hebben. En Gita zegt, aneka janma sansiddha. Na aantal levens, als je 1 leven niet hebt kunnen opengooien die lok, maak je niet druk. Je komt weer als mens. Bhagwan gaat je weer de kans geven om verder die lok te open te draaien. En aneka janma sansiddha tato yati paramgati. Je komt een dagje daaraan. Ik was jullie aan het vertellen. Ashtachakra Navadwara. Deze lichaam heeft 9 dwaars. En Ayodhya heeft ook 9 dwaar. In deze lichaam heb je Atma Ram. De Atma is Ram. Maar Swamiji, als de Atma Ram is, wie is die vader en wie is die moeder? Ja? Wie is die vader die zorgt voor deze Jivatma? Dat zijn de 10 zintuigen. Dashrath. Ja, Dashrath kya hai? 5 Gyan Indriyas, 5 Karma Indriyas. 5 Gyan Indriyas betekent oog, oor, neus, tong, huid. 5 zinnen, de zintuigelijke Indriyas. En 5 Karma Indriyas zijn praten met de mond. Ja? 1 Indriya. Handen, voeten, uitscheiding en voortplanting. Dit zijn de 5 handelingen die wij doen met 5 karma indriyas, 5 karmas die we doen. En dit zijn de 10 indriyas. Dat zijn die Dashrath. Dat is die Dashrath in mijn lichaam. Maar Dashrath woont nooit alleen. Hij heeft 3 vrouwen. Ja? Wie zijn de 3 vrouwen van Dashrath? Wie zijn de vrouwen van deze zintuigen in mijn lichaam, die dus indriyas? Dat zijn de 3voudige buddhi. Satoguni buddhi, rajoguni buddhi en tamoguni buddhi. Ja? Satoguni buddhi is wie? Satvik. Dhyan, meditatie. Tussen de 3 vrouwen, wie mediteert het meeste? Kaushalya. Ja? Maar Dashrath woont niet met Kaushalya in haar kamer. Ga de Ramayana lezen. Ga film kijken. Als Ramji Bharat terugkwam, is hij niet in zijn vader zijn kamer gegaan. Want hij zag overal kalm, rustig, kuch garbad hai. Pata nahi tha baap mar gaya. Hij weet, als ik in de kamer van mijn vader ga, dan ga ik hem daar niet vinden. Want mijn vader is altijd in de kamer van mijn moeder Kaikeyi. Ja? Dashrath was altijd daar te vinden. En waar Dashrath was, daar was Ram Lakshman, daar was Kaushalya Sumitra. Dus iedereen eigenlijk die, een beetje die voorkamer of die zitkamer in Ayodhya was Kaikeyi's slaapkamer. Waar iedereen bij elkaar was. Dus Dashrath, die is vaak met Kaikeyi. En wie is Kaikeyi? Rajoguni buddhi. Rajoguni buddhi. Ze wilt veel. Ze wenst veel. En dat was een van haar
reden dat ze snel in die verleiding kwam van mantra. Ja, mantra zei अभी लाती नहीं है, अभी एक रात बचल है. और देख ले, mantra heeft een heel mooi ding gezegd, wat voor elk volk, elk burger geldt eigenlijk. Mantra zei aan Kekai, hij zei Rani, ik kijk niet naar mij. Morgen als Ram de koning wordt, gaat Maharani Kaushalya worden. En jij gaat haar moeten dienen. Ja, Dasharath gaat nu elke dag in haar kamer slapen. Want zij is de Maharani, haar zoon is de koning. En jij gaat als mij, als een bediende daar moeten dienen. En Kekai zei, dat wil ik niet doen, dat ga ik niet doen. Mantra, wat moet ik nu doen? Mantra zei, luister, als je niet wil luisteren naar mij, dan maakt het ook niet uit. Want ik, of jij die Maharani wordt, of Kekai die Maharani wordt, of Kaushalya die Maharani wordt, ik blijf altijd een bediende in jouw koninkrijk. Fakuri man से तो अब चाहे कोई भी राजा बने, चाहे बहुता बने, चाहे संतोखी बने, स्वामी जी हमें तो ये फ्रॉ बन के स्कूलिए में पढ़ावे. And what was the chaupai? What was the chaupai van mantra? को नृप होई हमहु कहानी चेरी छाड़ब की हो रानी. हम तो सदैव बदिंदे ही रहेंगे, हम महारानी थोड़ा बनेंगे तुम्हारे कोनिंगन बनने से. हम तो वही बदिंदे रहेंगे, हम तो वही घर द्वेरी करेंगे, लड़के में पैम्पर बदलते रहेंगे. लेकिन कोई भी राजा बन जाए, है ना, हमें क्या हानि होना है. ये मंत्रा ने कहा था कि कोई भी राजा बन जाए, het maakt mij niet uit, ik moet toch gaan werken. Maar als je dieper gaat bedenken, dan zie je het maakt toch wel uit, है ना. अब यदि अच्छा राजा आएगा तो टीचर भी पढ़ाएगा तो अच्छा से पढ़ाएगा, और बुरा राजा आएगा तब भी ठीक नहीं चलेगा. लेकिन काम तो आदमी को वही करना है, ठीक है ना. तो यहाँ पे मैं बता रहा था कि केकई क्या है, रजोगुणी बुद्धि फ्रॉम द दशरथ, द 3 इंद्रियास. एंड व्हाट इज कौशल्या, द सतोगुणी बुद्धि, द altijd met haar mala Vishnu mantra zit te japen voor iedereen. En wie is Sumitra? Die zie je bijna nergens verschijnen. Die is tamoguni buddhi. Tamogun betekent, die heeft jou niks te verschaffen. Je bent in slaap gevallen en tv off, down, klaar. Daarom zie je Sumitra niet veel doen. Ja? Dan alleen op enkele plekken even verschijnen. En net als de diepe slaap af en toe in ons leven aankomt met een beloning van ga lekker vanavond slapen zonder dat je droomt. Dat is die diepe slaap. Dit zijn die 3 रानीस in deze Ayodhya. समझ में आई? तो शरीर क्या है? ये देवानाम पुरी अयोध्या, dit lichaam is een देवताओं की नगरी अयोध्या. Ik was jullie dit aan het uitleggen ten aanzien van de 15e hoofdstuk van de Bhagavad Gita, heet Purushottam Yog. Purush Uttam. Wat betekent Purush? Ik zei net, Puri Shete iti Purusha. Iemand die in een dorp aan het rusten is, de dorpshoofd. Dat is de Purush in jouw lichaam. Wie is de Purush in jouw lichaam? Jouw Jivatma, jouw ziel. Jouw ziel is de Purush. Ja? Wie is de Purush in deze zonnestelsel? Dat is de Atma van de Surya. De zon, Suryo, Atma, Jagatastu Sasya. Dat is die Purush. Er is 1 Purush in deze kosmos die alles creëert. Dat is een 3e Purush. Ja? Maar uiteindelijk zijn er geen 4 of 3 Purushas. Er is maar 1 Purush. Er is maar 1 bewustzijn. Hoe is er maar 1 bewustzijn? Net als in jouw huis 22 voltage stroom is. Maar in 1 kamer heb je 3000 watt lamp. झकाझक एकदम चिराग बर रहा है. लेकिन उसी के बगल वाला कमरा में 50 वाट का है और एकदम पीछे वाला कमरा में 1 वाट का रखा हुआ है. क्या आप कहोगे कि भाई इसमें स्ट्रोम ज़्यादा है, उसमें स्ट्रोम कम है, उसमें और स्ट्रोम है. हाँ, वो verbruikt तो करता स्ट्रोम, लेकिन सब में एक बराबर वही स्ट्रोम है. हाँ, gloeilamp bepaalt waar er meer licht is, waar er minder licht is. Zo ook, wat is die gloeilamp? Dat zijn onze 3 lichamen. De 3 lichamen. Om deze atma, de atma is even in een ieder. Samoham sarva bhuteshu name dvesho asti na priya. Ik ben gelijk in ieder lichaam, o Arjun, zegt Bhagwan Sri Krishna. O Bhagwan, als u gelijk in ieder lichaam bent, waarom is één Mahagadha Prasad en die andere superprofessor? Waarom? U bent toch gelijk in allen? Waarom is die ene professor, die andere één dom oor? En als je die dom oor zegt, hé, Gadha idharao, dan vindt hij het niet leuk. Alhoewel de hele dorp weer dat hij een grootste Gadha is. Ja? Hij is heel dom. Maar hij vindt het niet leuk om dat te horen. Waarom? Dat vonkje in hem, dat vonkje dat Satchid Anand is. Hij weet dat ik bron van kennis ben. Ik ben alwetend. Maar ik krijg dit te horen dat ik onwetend ben.
Daarom vindt hij dat niet leuk om te horen. Hij is alwetend, hij is het vonkje van God. Maar waarom is hij niet meer alwetend? Door mal, vikshep en avaran. Liko. Mal betekent vuil van het lichaam, dat is mal. पसीना, टॉयलेट, यूरिन, नाक में उंगली डालो जो निकलता, कान में डालो जो निकलता, ये जितने तान प्लाक, ये जितना गंदगी शरीर का है, इसको बोलते हैं मल, मल heet die. Tweede vuil heet विक्षेप. विक्षेप is het vuil van mijn astrale lichaam, मन का. Ja? कहते हैं ना मेरा मन आज विक्षुब्ध है. Mijn mind, ik voel vandaag rot, ik heb rotgevoel vandaag. Ik voel me helemaal niet in mijn... Dat is die विक्षेप. Vikshep betekent vuil van jouw gevoelens. En derde vuil heet avaran. Avaran. Avaran betekent cover. Ja? Hij is gaan beslaan jouw intellect. Een dunne cover, layer van verontreiniging, stof. Hij is jouw kennis gaan beslaan. Dat heet avaran. Het vuil van jouw intellect of het van het astrale lichaam. 3 vuilsoorten van 3 lichamen. Want het lichaam creëert vuil, niet die atma, let wel. Maar नहीं बोले ना ये आत्मा को शुद्ध कर लो. नो आप बोलो जाए स्वामी जी मेरा अपना घर का stroom शुद्ध करें. Ik ga die stroom verschonen. Nee, jij, jouw ware zelf is nooit vies. Of jouw denken is vies, of jouw voelen is vies, of jouw handelen is vies. Of jouw astrale lichaam, causale lichaam is vies, avaran. Of jouw astrale lichaam is vies, vikshep. Of jouw stoffelijk lichaam is vies, dat is mal, vikshep, avaran. Dit zijn de 3 vuilen om jouw 3 lichamen. जैसे घर में खौफ फैल और कौन फैल, एक और है ब्लैक वाला फैल, एक और है बोतल वाला फैल, है निकालते रहो फैल. ऐसे शरीर में भी 3 soorten vuil है, mal, vikshep, avaran. En wat doen wij? Het moment dat wij deze 3 vuils gaan opschonen, dan hebben we datzelfde licht heel mooi naar buiten toe stralen. Met andere woorden, en ieder heeft capaciteiten in zich. Alleen moet hij zich gaan opschonen. En wat doen we met pujas? Een puja is alleen en alleen maar bedoeld om deze vuil op te schonen. Denk niet dat je Durga paard doet om Durga माँ लपसी रोटी te laten eten. Ja? और स्वामी जी ये बरिश ना कर तो दुर्गा मैया भूखे रही, फ्लो हो के गिर जाए, बैग क्रैम्प मार दे. ना, पंडित माँ के सोबांग. अरे दुर्गा पाठ ना कर ले, देख ले तो सीढ़िया पर कहीं भी चलाए गए तो चाहे दुर्गा पाठ करे तो एक बरिश ना कर लो. En dan hoor je een andere पंडित zegt, अच्छा बचिया तो यहाँ कथा तो रहा ना कोनो दिन, देखिए नया झंडी लगल. हाँ पंडित अबे फोरक हुई कथा रहा तो कब बिछलाए गिर लो, वही दिन संजवा चढ़ती सिरे बिछलाए गेली पंडित. अच्छा तो जो पंडित आए रही ना वो पूजा नामों से कराए से. हाँ वो पूजा नामों से कराए से बच्ची, अब फिर से पूजा कराओ, हमको बुला के पूजा कराओ. तो ये सारे दुनियादारी दुकानदारी वाली बातें, क्लांत सर्विस वाली, ये पंडितों के पास चलता है. अन पूजा, अन हवन, अन यज्ञ, अन जाप, अन मंत्र, अन भजन, alles is bedoeld alleen maar om deze 3 vuilen op te schonen. Welke vuil? Vuil van mijn buddhi, vuil van mijn man en vuil van mijn lichaam. ठीक है ना? और जब तुम 3 vuil को साफ कर दो, licht तो eeuwig है वहाँ. Het eeuwige lichtje in jouw ware zelf brandt daar. Ook in een dom mens, ook in een ziek mens, ook in een mentally retarded mens. Het licht is daar, alleen kan het licht niet optimaal naar buiten toe zijn schijn geven. Waarom? Omdat hij wordt geblokkeerd door die 3 vuilen van de 3 lichamen. ठीक है? तो पुरुष माने पुरी शेते इति पुरुषः, in jouw individuele lichaam heb je een purush. Hij ligt daar. Hij is de hoofd, hij is die atmaram. Maar alleen kan die atmaram, waarom? Hij kan niet goed bewegen. Hij kan niet optimaal functioneren. Waarom? Omdat de 3 lichamen zijn geblokkeerd. Ja? En hoe is het verband? Hoe is het verband van natuur en bewustzijn met mijn individuele zelf? Ja? Hoe is deze wereld in elkaar gericht? Hoe bestaat deze wereld? Hoe moeten wij dit gaan realiseren? Het is een hele mooie hoofdstuk, hoofdstuk 15, Purushottam Yoga. Vandaag heb ik als inleiding jullie uitgelegd wat natuur betekent, wat bewustzijn betekent, de ziel die in het lichaam huist. Datzelfde ziel heb je ook in het kosmos. Individuele ziel in mijn lichaam, dat heet de microkosmos. Ja? En
kosmische ziel in de buitenwereld, dat heet de macrokosmos. Ved zegt, yatha pinde tatha brahmande. Rishis zijn nooit met vliegtuigen in de ruimte gaan wandelen. Ze gingen hier zitten mediteren en ze konden middels de chakras zich één stellen met de buitenkosmos. Ja? Jouw lichaam heeft voeten, handen, benen, romp. Zo heeft deze gemeenschap ook handen, voeten, benen, romp. Zo heeft deze kosmos ook een handen, voet en benen, romp. Dat zijn de 3 purushas. Individuele purusha, dat is het lichaam van mijn individu. Dan heb je het lichaam van jouw natie waar jij woont. Die heeft ook 4 delen. Het hoofd van jouw natie. Het hoofd van het land Suriname, dat zijn de geleerden. En die werden Brahmanen genoemd. Die mag ook een Capri zijn, let wel. Ja? Een Brahman hoeft niet speciaal Hindoestaans te zijn. Als hij een geleerde is, intellectueel is, zegt de weet, dat is de hoofd van jouw gemeenschap Suriname. En dat zijn niet alleen Hindoestanen en Pandits die Gangaram Pandey heten. Of die Sharma Misir heten, nee. En ieder die geleerd is, en ieder die intellectueel is, die valt onder het hoofd van de natie. En ieder die zich bezighoudt met bescherming van het land, militaire, politie, rechters, wetten en regels, die zijn de kshatriya van het land, de handen van jouw natie, van het lichaam. De voeten van die natie, dat zijn de arbeidsklassen. Als zij staken, mag je mooie fabrieken en al hebben. Wat zeggen we? Het land staat stil. Waarom? Hij beweegt niet. Alle arbeiders hebben gestaakt. Vakbond heeft gestaakt. En als die buik gaat staken, wat is dat? Vaishya Varga. Wat is Vaishya? In buik heb je nemen en geven, opname lucht, afgifte lucht, vanaf hier tot hier. Opname bloed, afgifte bloed, hart. Opname water, afgifte water, nieren. Opname voedsel, afgifte voedsel, darmen en noem maar op. Ja? Het opnemen en afgeven. Wat doet een businessman? Hij neemt geld en geeft jou goederen. Leendeen. Ja? En als die winkelier zegt, nee, alle alu ga ik in mijn storeroom opslaan. De business chillega? Nou. Wat zeggen we dan? Economie van het land is ziek. Het land is ziek, economie draait niet. Wanneer is je land ziek? Als je economie niet draait. Wanneer draait economie niet? Als nemen en geven niet goed zijn, dan zeggen we die persoon is een ziek mens. Ja? Zijn economie draait niet goed. Dat romp van de gemeenschap, dat is de Vaishya, dat zijn de handelaren. Ja? En dit werd jammer genoeg later vertaald als Brahman, Bhagwan ke Mudis paida bhaile. De vraag die pandit van vandaag, ben jij ook uit Bhagwan ke Mudi gepaida geworden? Nee. Jij bent ook vandaar geboren waar ik ben geboren, waar die Chamar geboren wordt. Ja? En daarover gaan we verder in details in onze volgende les. Ja? Wat zijn dat? Purush, in jouw individuele lichaam is jouw Vyashti Purush, de Jivatma. Daarna heb je de Vishvatma, dat is de kosmische ziel. En daarna heb je de Paramatma, die hele creatie heeft gecreëerd. En al deze 3 Purushas gaat hier worden uitgelegd in de 15e hoofdstuk. En Bhagwan begint heel mooi. Wat zegt Bhagwan? Urdhvamulam adha shakham ashwatham prahurabhyayam chandansi yasya parnani yastam veda savedavita. Ja? Bhagwan zegt Arjun, Urdhvamulam, deze hele wereld moet je zien als een omgekeerde boom. Ja? Deze wereld moet je zien als een omgekeerde boom. Oké? Wat is deze wereld? Een omgekeerde boom. Zijn wortels zijn boven daar ergens. En wat is deze wereld? Alleen aarde waar wij wonen? Bhagwan zegt, nee, niet alleen die aarde waar wij wonen. Deze wereld is alles wat bestaat, oneindig aantal galaxies bij elkaar. De hele creatie gaat hij nu hier uitleggen. Hoe ziet die creatie eruit? De creatie is net een grote boom. Welke boom? Een banyan tree. Ja? Dat hebben we boven de Shivalaya. Die 2 bomen in die pot naast Shivji. Hij gooit wortels. Als je hem in de grond zet, gooit die wortels, die wordt weer een boom. Die gooit weer wortels, wordt weer. En als je niet oppast, is je hele erf van een hele bomentuin geworden. Van 1 boom. Ja? In India heb je 3 kilometer verspreid deze boom. Waar Boeddha ging mediteren. En dat is deze wereld. Hij is oneindig. Hij blijft maar creëren, wortels creëren. En je blijft maar geboren worden. Is er een einde aan deze gaan en komen? Bhagwan gaat uitleggen, er is een einde. Hoe moet je die wortels gaan kappen? Wat is jouw houwer om die wortels te kappen? En hoe moet je met deze boom omgaan? Om te kunnen bevrijden van de wereld? Dat gaat hij hierin uitleggen. Duidelijk? Pawan? Spast je? Ik zal je de audio opsturen. Ja? Dan kan je weer aantekeningen maken.
सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ओम शांति शांति।